Je hebt twee knikkers. Juist. En nu heb je er één. Ik heb het weer goed geraden. Twee knikkers. Heb ik verloren? Dat was het dan. Ik lig uit het spel. Waarom ben je teleurgesteld? Oeps. Onze voorste man. Wat is het volgende? Wie wordt de nieuwe frontman van de Squid Game? Wat gaat er met het spel gebeuren? Wie is de volgende? Wil jij de frontman worden? Ik wil het ook niet. Hallo jongens, we zijn nieuw hier. Juist, hier zijn ze dan, onze kandidaten. Nicole en Cecilia. Nee, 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 hier hebben we ons niet voor opgegeven. Dames, jullie taak is de kapotte dol uit te schakelen. Ze is duidelijk aan het glitchen. Groen, licht, ik ben gek. Pas op, ze schiet in het wilde weg. Gadver, wat doen we met dit snufje? Wees voorzichtig of het schiet op je. Trouwens, ik hoef alleen maar mijn telefoon op te laden. Een paar stroomschotjes. Klaar, de batterij is weer volledig opgeladen. Elegantie zal de laser verslaan. Ik sta op het punt haar uit te schakelen. Hou vol, Nicole. Wees slim. Je kunt haar gewoon loskoppelen. Wauw, Cecilia, je bent een genie. Nicole, hier is je nieuwe taak. Let op het spel als een havik. Haal je ogen niet van het scherm. Easy peasy. Oh ja, ik ben dol op mijn nieuwe kantoor. Oh, Nicole. Wil je een verhaal voor het slapen gaan? Er was eens een keer dat Sneeuwwitje in Squid Game belandde. Hé, ik wil niet naar sprookjes luisteren. Stil maar, kleine baby, huil maar niet. Speel Squid Game en wees niet verlegen. Geen slaapliedjes. Je ogen vallen dicht en je valt in slaap. Geweldig. Wat? Nee, doe het deksel niet dicht. Ik ben de Frogman niet. Handen af. Hier is een nieuwe opdracht. Een gevaarlijke baan. Je moet alleen niet verstrikt raken in de vierkante valstrikken. Schoenveter. Gevaarlijke pijlen. Ik doe er mijn make-up mee. Een wc-borstel. Geweldig kapsel. Dit is hoe je uitdagingen kunt overtreffen. Je bent binnen. We stemmen op je. Ja. Stop. Als je foto 10.000 likes krijgt, ben je binnen. Zo niet, dan lig je eruit. Dat zal gemakkelijk zijn. Ik ben dol op foto's plaatsen. 100.000 likes in 2 seconden. Kijk en leer, nerds. Jouw beurt, Cecilia. Kijk in de camera en glimlach. Je hebt geen enkele like gekregen. Wacht, geef me nog één kans. Wat wint in mijn haar? Je kreeg 9 likes. Een schattige foto met een teddybeer. Geweldig idee. De likes stromen binnen. Je hebt 9.999 likes. 1 like ontbreekt nog. Sorry, nerd. Pech gehad. Hallo, mama? Vindt mijn foto leuk? Bedankt. Je hebt 10.000 likes. Gefeliciteerd. Joepie, ik doe mee. Ik zal Nicole's gezicht er beter uit laten zien. Een beetje bruiner. Hi. Oh nee, mijn huid onder de ogen heeft vochtinbrengende crème nodig. Mijn verbandnoos. Ik kan het masker afspoelen.
Wat is er? Ik zie eruit alsof ik een nerdy bril heb. Dit zal je helpen je huidskleur te egaliseren. Geef het aan mij. Ik kan niet rondlopen als een gebruinde panda. Dit is nog erger. Cecilia! Jeetje, ik kan dwars door je heen kijken. Hou het ei vast, Cecilia. Je mag het opeten. Ik moet afvallen. Te veel centimeters. Het is tijd om aan mijn buikspieren te werken. 15, 16, 17. Wat dacht je van dat snoep, bestie? Ik kan niet meer eten. 1 minuut plank. Ik ben sterker dan koolhydraten. Oeps, de timer heeft gepauzeerd. Oh nee, ik kan me niet bewegen. Veel succes met je eindeloze plank, Nicole. Nicole, hier is een nieuwe taak voor je. Je moet de bewakers discipline bijbrengen. Ze luisteren helemaal niet naar me. Wie heeft hier de leiding? Hé, jij, grote vent. Ik daag je uit voor een dansgevecht. Kun je me verslaan? Haha, dat dacht ik wel. Er is hier maar 1 ster. En het is Nicole. We stemmen op Nicole. Zij is de beste. Ik heb het gehaald. Ik ook. En ik. Heeft iedereen de taak afgemaakt? Zo hoort het niet te gaan. Hé, jij nerd. Kom eens hier. Bedenk een opdracht die de spelers nooit zullen afmaken. Laat me denken. Aha, ik heb een idee. Ik kan een koekje eten als een eend. Oh. Oef, bedankt. Probeer deze legpuzzelkoekjes in elkaar te zetten. Maar er ontbreekt een stukje. Hier is een nieuwe opdracht. Leg een legpuzzel in elkaar. Hé, bewaker, ik heb het laatste puzzelstukje. Dat zal ze echt in de war brengen. Laten we een warm bad nemen. Het is tijd om te ontspannen. Oh nee, het water is koud. Ik weet wat ik moet doen. Je hoeft alleen maar iets warms aan te trekken om een bad te nemen. Geweldig idee, is het niet? Hé, hey, Cecilia. Waarom heb je die robotmaniak hierheen gebracht? Wacht maar af. De pop kan heel goed water opwarmen. Bedankt voor de jacuzzi. Oh. Het wordt hier te warm. Stop met het opwarmen van het water. Voeg kruiden toe. En groenten. Ze is soep aan het maken. Jullie nieuwe uitdaging is touwtrekken. Dames, zijn jullie er klaar voor? Klaar, klaar. Trekken. Au. Oeps, excuseer ons. Doe het zelf maar. Het touwtrekken begint. Ik weet wat ik moet doen. Verdeel en heers. Wat is de beste manier om het vast te houden? Oh, ze haalt het touw uit elkaar. Ik zie het. Jongens, kom hier. Houd de draden vast en trek allemaal samen. Ik ben bijna klaar. Wat heb je gedaan? Ik heb een trui gebreid. Is het niet schattig? Hij is voor jou. Bedankt. Nicole, je bent geweldig. Ik heb altijd al geweten dat mode de wereld zou redden. Welkom bij de laatste fase van de verkiezingscampagne. Een debat. We zijn er helemaal klaar voor. Als ik de frontman van de Squid Game word, zullen we elke dag slaapfeestjes geven. Kussengevechten. Manicures. Make-up. Miss Universe optochten. En nog veel meer. Ik vind het leuk. Geweldig idee. Bravo, Nicole. Ik ben nog niet klaar. Ik zal je fit houden. Elke dag workouts. Werk hard. 100 push-ups. Ga, het zal je gezonder maken.
Sta op, laten we je meten. Nee, luilak. Wat een vreselijk idee. Het is een ramp. Ga weg, Nicole. Daar stemmen we niet op. Als je mij uitkiest om de Fatman te zijn, zal je hele leven een feest zijn. Picknicks voor de lunch. Gemakkelijke spelletjes. Boekenclub op donderdagen. En nog veel meer. Geweldig idee. Goed gedaan. En het belangrijkste deel. Geen Nicole meer. Wat? Hoe durf je? Dat is propaganda. Deze verkiezing is bedrog. Ik zal de Fratman zijn. Anders zal ik jullie allemaal koken met mijn laser. Begrepen? Joepie, we hebben een nieuwe frontman. Maak wat lawaai voor de pop. Oh nee, we hebben allebei verloren. Nu moeten we weer bewakers worden. En er begint een nieuw spel.